Op sportpark De Heesakker, ergens tussen Oerlo en Kasterij, stond zondag een heuse topper op het affiche. Vedettes van de Spurriemuk namen het op tegen de meesters van de schansenknuppels, voorgegaan door hun eigen prinsen. Prins Mark de Tweede, uit Oelre! Prins Marcel de Tweede, uit Kaasselen. Wij hadden een lumineus idee om de derby nog eens een keer over te spelen. En dat is gelukt. Zul je wat werken of niet veel? De snelste is moeilijk dat er achteraan de voorberg. Toen ik hoorde dat Prins Mark uit was gekomen, denk ik, ja, wat verbindt ons sowieso? We kennen elkaar goed. We hebben eigenlijk hier vroeger samen gevoetbald in de A. Oelre Kaasselen. Nou, dat is mooi om nog een keer samen te doen. Dus 3 appjes verder. En als de prinsen dat willen, dan gaat dat gebeuren. Dus zo geschieden. En toen op trainingskamp? Ja, s'avonds in de huiskamer, de lokale kroeg bij ons in Oelre. En vooral tactiek bespreken. Dat was toch wel de voorbereiding die we nodig hadden. Nou, we hebben veel getraind met vloeibare gewichten. Druk bij elkaar geweest. Alles meerdere keren gewoon doorgesproken. Ja, dat had zich op zich wel uitbetaald. We hebben de penalties hebben we overgeslagen. In onze besprekingen wonnen we gewoon met 4-5-0. Dus... Ja, nou, we begonnen sterk. Eerste 11 minuten. Ik was ook gelijk trap erin, veel bal overweg. En die tweede 11 zakte het een beetje in. Die derde 11, toen kwam de tegengoal. Toen nog 2 keer van allebei de kanten is er nog een goal buitenspel afgevlogen. Ja, toen schoorde mooi een jonge speler van Oelre. En toen was het 1-1. Toen kwam jouw moment. Ja, dat klopt. Wij gingen naar die eerste 11. Dan moet ik wel zeggen, moesten we een beetje wennen aan de schansknuppels. Maar als jeugdprins, dan kwamen in de pauze bij ons in de kleedlokalen. Hij zette, jullie hebben wat vers bloed nodig. Ik kom erbij. Ik zei, nou fantastisch. Dus dan trek ik een paar schoenen aan. En we denken, oké, 5 minuten later is onze topscorer geworden. De jeugdprins van Oelre. Nieuw toptalent, hè? Hey, maar toen was het 1-1. 2 keer een buitenspel doelpunt bij allebei. Ja, dat had duidelijk de scheids wel verkeerd gezien. Dat was hier wel helemaal volledig terecht. Maar aan die kant van het veld, ik stond toch zelf op de lijn. Ik denk, nou, maar echt, het was een zuiver doelpunt. Zuiver doelpunt. Maar we zagen het door de vingers. Ja, toen was het echt spannend, hè? 1-1 op het einde van de wedstrijd. Ja. En toen kwamen dan de penalties. Hoe ging dat bij jullie? Ja, dat ging op en af. De eerste dat ik nam, dat was goed. Dat zat er mooi in. Van allebei de kanten weer goed gekiept. Goede ballen weer eruit gehaald. Minder goede ballen gingen erin. En het ging gelijk op. Eigenlijk zo gelijk op dat de prinsen nog weer moesten beslissen. Ja, toen kwam weer het spannend natuurlijk. Toen moesten jullie tegen elkaar. Ja, eens. En Mark schoorde er al in. En je ziet het al, hè, het veld is ook een klein beetje bevroren hier zo. Net een hartstukje, stientje in de schoen, pepernoten en toen vloog het er. En toen waren jullie de winnaar. Komt er nu een vervolg volgend jaar? Want er staat wisselbeker volgens mij op. Ja, dat klopt. Kan ik me nog niet over uitlaten, maar ik kan wel zeggen dat ik er vandaag fantastisch van genoten heb. Ik vond het echt geweldig. Ja, dus als dat meeleed wel. En jullie willen vast revanche. Ja, nou, dat willen we zeker natuurlijk. Hè. Dus, maar als ik ook kijk wat er allemaal langs de kant stond. Er zijn nog 2, 3 verenigingen in de zin geweest. En nu op Oerlose Kaasselen. Dus dan kunnen we zien, sport verbindt, carnaval verbindt. En als we dit volgens mij door kunnen zetten, dan alleen maar winnaars. Dus,